Ja, je moet weer ouder, hè? Ja, nou ja, dat is wel, dat is ik wel de bedoeling, toch? Hè? Dat is ik wel de bedoeling dat je wat ouder wordt. Oud worden, dat is mooi, maar oud wijzen, dat... Nee? nee. Ik heb me graag mee de poort verzetten. Nee. Maar je hebben hier altijd wennen hier in de woord? Ja. 81 hier. Ja. Ik heb hier 24 hier in de commissie zitten. En bij de SKS ga ik wat bedrijven hoor. Is ja. Ja. En trouwens, het is de enige sport hier in de woord. Hè? En hoe stiet het er via de voor, in de coronatijd? Ja, ze maken dat zo'n druk over lockdown. Nou, ik lees 9 uur hier en ik net meer uit, maar is ook waar. En 5 uur, van 5 uur kom ik eruit. Nee. Nee. Nee, ik had er helemaal geen les van. Of te wezen, zelf hier. Je gaat een eindje met de auto om. Maar je kan nergens horen, hè. Dat is jammer. Ja. Nou ja. Het zal wel het beste worden. En het zal ik over weer roeien. Behalve het scootje zullen. Dat zit er gewoon in. Maar ja. Nou, nou maak je even kijken, maar heb je nog meer bij het einde op zijn dag? Computer, hè? Ja? Ja, voor mij hoor, dat ren ik niet. Nee. Maar je bent aardig thuis op de computer. Nee. Oh. Maar Facebook en YouTube. Ja? En Ja. wat zie ik je op dan? Oh, ik draai er wat om en daar komt er wat voor, hè? Ja. Nee, ik ga er hier verstaan van je. Het is stil, hè? Ja. Maar dat is mooi van zo'n dorp als hier wordt. Winter dan maakt het ermee blij dat er mensen weer komen. En juist met blij dat ze weer voor je. Ja. Ik ga op een camping zitten, beheerder van de gemeente. Oh, zo. Ja. Dus ik in de drukke baan. Ja. Simmers ben je al een dag aan het wandelen Ja. op de camping. Zondagen in de week. Hier ben ik. Prachtig. Mooi Ja. zeg, hè? Zo. Nou, ik moet zitten. Oortje. Nog een dag verder. Ontje.